The most famous reindeer of all. Yes. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny. Goedemorgen. Welkom bij Vlogmasdag 20. Goedemorgen. Ik ben er dus weer thuis na het vlogje Antwerpen. Zoals jullie misschien gisteren hebben kunnen zien als jullie hebben gekeken. Het is maandag, nieuwe week. Wat betekent voor mij ook werken. Ik ga deze week weer normaal werken zoals ik altijd heb gedaan. Tenminste, dat ga ik proberen. Ik heb zometeen nog even wat te doen en daarna moet ik richting werk. Ga ik even kijken wat ik daar nog kan betekenen. En dan ga ik van, dan ga ik rond een uurtje of half elf of zo terug richting huis. Want pa en ma, of tenminste pa en ik, wisselen een beetje van wachten deze week. Want als ik thuis ben, is hij aan het werk. En als ik aan het werk ben, is hij thuis. Dat met ma natuurlijk met die pillen niet zo lekker gaat. Maar ik ben terug uit Antwerpen. Dus ik kan ook weer de adventkalender doen. Dat heb ik ook het weekend niet gedaan. Dus ik mag als het goed is 3 openmaken. 18, 19 en 20. Ik heb trouwens eventjes nog terugkomend op de vorige vlog. Ik heb zo ontiegelijk lekker weekend gehad. Ik heb zo genoten van het weekend. Lekker met iemand op pad die niet zeurt om dingen en die gedaan moeten worden. We doen van allebei de kanten wat. Het is prima gegaan. Oké, nummertje 18. Een armbandje. Oh, hair ties. Oftewel armbandjes. Cute. Ik heb dan niet een hair ties, dus het zijn voor mij gewoon armbandjes. Deze kant terug. Ik moet zeggen, ik vind trouwens de adventkalender van Essence, nummer 19. Vind ik dit jaar wel echt heel erg tegen. Ik vind het heel saai uitzien. Heel gewoontjes uitzien. Vind ik echt niet leuk. Eyeshadow shader. Dus een eyeshadow brush zit erin. Ik ga hem niet pakken. Die lijkt lekker zitten. En nummertje 20. Oh, die zit er hier in volgens mij. Oh, die zit er in die andere. Oeh, dat vind ik daar niet leuk. Die gaat er wel gelijk uit. En caring lip balm with sweet almond en coconut oil. Gewoon een witte. Die andere die ik had, dat was dus een lip scrub. En dit is een lip butter. Nou, hier ben ik blij mee. Deze stop ik wel even in mijn tas. Maar nu gaan deze bakjes weer terug. Zo. En 18, 19 en 20 van de koffie. Nummer 18. Hier. Oh, een gele van Loor. Lekker. Dat vind ik weer niet erg dan. 18, 19 zit hier in het hoekje. Dat is een nummertje 6. En 20. Dus ook een rode van Loor, nummer 7. Lekker. Nice, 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 nice. Die wordt dan. Zo. Nou, dus ik heb aardig wat koffie te drinken vanmiddag. Ik ga er eentje mee drinken. Ik denk die rode van Loor. Ik ga toch beneden even een bakje doen. Voor ik ga vertrekken. Ik ga even schoenen aan doen. Ik heb mijn nieuwe broek aan, mijn nieuwe schoenen. Doe ik aan. Heb die gekocht in Antwerpen. Helemaal blij mee. Maar ik heb trouwens wel pijn in mijn benen. En mijn schouder doet
heel veel zeer. Maar dat komt omdat ik natuurlijk op een mijn rug was op die schouw heb gelopen. Achteraf totaal niet slim was. Dus echt zeer. Maar komt goed. Ik ga mijn dingen even doen en dan ga ik richting het werk. Goed, ik ben ready. Schoentjes en aan. Ik ga even een bakje doen beneden. Ga ik naar mijn werk. Ik laat de camera wel even thuis. Ook morgen. Ik werk toch mijn ochtend. Ik ben daarna gewoon terug. Dus, let's go. Ik ben weer thuis. En ik heb eventjes mijn lampje aangezet. Ik kan hier dus mijn telefoon aan hangen. Super chill. Oh, ik heb een berichtje van Tom. Tom zal dat van de redelijk donkere kleding dragen. En ik heb Tom's trui. En ik ben helemaal in het zwart. Dus ik voel me ook echt een beetje Tom nu. Met Tom's trui aan. Maar ik heb niet zoveel te doen. Ik ga zo meteen even een beetje de spulletjes opruimen die daar in de hoekje staan. Onder andere mijn kerstcadeaus. En ik doe mijn kast even een beetje opruimen. Want er is een rommeltje daar. Verder heb ik niet zoveel te doen. Ik denk dat ik ook lekker mijn gemak een beetje gehouden. Want ik ben echt wel moe. Ik heb ook slecht geslapen vannacht. Dus het wordt wel tijd om een beetje bij te komen. Maar ik ga wel even de vlog uploaden van morgen. Hij is wel geëdit al. Dus dat is mooi. Of wel voor vanavond. Dus dat ga ik nog even gauw doen. En dan voor de rest heb ik niet zoveel te doen. Ik ga een beetje rommelen en opruimen hier. Ik heb vanmorgen mijn bed ook niet ingeklapt. Puur omdat ik hier even terug op wilde zitten als ik thuis kwam. Dus bij deze. Goed, ik ga even aan paps en mam de vlog laten zien van gisteren. Die hebben ze nog niet gezien. En ik ga koffie drinken. Nou, pak de popcorn maar erbij. Nee. Nu kom je gewoon verdomme geluid. Ik wil net even schijten. Pak de popcorn, hè, wat? Ja, nou, ik wil net even schijten. Goed, ik heb een beetje een paar dingen opgeruimd. Ik ga straks even verder, want ik ben letterlijk aan het inkakken. Ik heb vannacht wel goed redelijk oké geslapen, maar toch niet helemaal dat je denkt. Ik ben aan rust gekomen. Ik moet alleen zo nog mijn kerstcadeaus inpakken. En dan is alles weer aan kant. Ik heb even mijn telefoon light ding daar gezet. Ik ga nu even chillen. Misschien even mijn ogen dicht doen, maar dat weet ik nog niet zeker. Ik ga in ieder geval mijn schoenen uitdoen en lekker mijn gemak houden. Mijn ouders vonden de vlog trouwens leuk, dus dat is mooi. Goed, ik heb vanmiddag niet veel gedaan. Ik heb een beetje films gekeken, video's geëdit, nog wat dingen bewerkt. Ik ga even douchen nu, het is 9:30 s'avonds. Ik heb avond gegeten. Ik heb niet geslapen, wat ik dus wel wilde vandaag, maar heb ik ze niet gedaan. Dus dat betekent dat ik hopelijk vannacht een beetje goed slaap. Ik ga even lekker een douche pakken. En dan denk ik lekker mijn bed in duiken. Het is wel bedtijd. Ik ben wel een beetje aan het inkakken. En ik ben gedoucht. Ik ga slapen. Ik ga nog even een aflevering van een serie kijken. En daarna ga ik lekker mijn ogen dicht doen. Dus ik bedank jullie voor het kijken. Doe een blauw duimpje omhoog. En ik zie je morgen bij een nieuwe vlog. Doeg! Goed, ik ga de vlog afsluiten. Ik heb de afgelopen dagen niet gevlogd. Ik zit niet echt helemaal, tenminste ik zit wel goed in mijn vel. Maar het gaat hier gewoon niet heel erg lekker. Dus het houdt heel even op nu. Ik vlog me dus niet lekker gelopen dit jaar. Het is überhaupt niet heel erg lekker gelopen hier dit jaar. Dus ik skip. Ik stop. Het is vandaag de 22e, nog 2 dagen en dan is het kerst. Hou mijn socials in de gaten als je meer wil weten over de kerst en hoe het gaat. Maar dit schiet zo niet op. Het is klaar nu. Ik ga me eigenlijk alleen maar irriteren met het feit dat ik niks heb kunnen vloggen. Dus het stopt hier. Het stopt. Het is klaar. Ik hoop in ieder geval dat jullie een beetje hebben genoten van de vlogmas het afgelopen jaar. Voor wat er wel online is gekomen. Ik hoop volgend jaar gewoon een beter jaar te hebben. Het liefst loopt hier niet lekker, dus dat is de reden. Maar het komt vast weer goed. Ik zou zeggen, geniet gewoon nog lekker van dit jaar wat we nu nog te gaan hebben. Dat doe ik dat ook. Hou mijn socials in de gaten als je de overhoop van het jaar wil meemaken samen met mij. Ik zal nog een paar keer live gaan op Insta en dat soort dingetjes. En dan zie ik jullie. Misschien heel raar om te zeggen, maar volgend jaar weer.
Doei.